Eer wien ze de eerste bewenners van het eiland, de skierenmoensen van Kleester Klaarkamp. Dit beeld niet ook in het gemeentehuis van Skieren zien je van de ontanken zo'n jettiets. De boot heet de Monnik. In maart vindt een monnikenloop plaats. Onze voetbalvereniging, wie kent hem niet? VV de Monnik. En het koffiekopje wat ik voor broeder Alderik en zijn collega broeder Nathaniel inschonk, had het gemeentewapen erop, de Monnik. De laatste moens is al 100 jaar van het eiland. Maar in de Sister-Sienserwadder van Diepenveen wen het nog een groep van zo'n 10 moensen. Het gebouw uit 1883 is hartelijk wel viersen te grut en te duur. We wilden eigenlijk iets nieuws maken, iets nieuws bouwen. Wat bij deze tijd hoort, wat bij onze spiritualiteit hoort, wat eenvoudig is, green and lean in de moderne taal. Heel eenvoudig en groen en duurzaam. En dan komen je bij Skimuseum uit. En daarom binnen zie je te zien of dat wat is. Klaait in Skierenpij binnen de moensen de eilanders net ongien. Hier een vergadering bij mij thuis. Ik zei, maar je maar eens even zien wat er voorbij komt. Ik dacht, jeetje. Nou, tussen wie er een vrouw bij en die zei direct, ja, dat zijn monniken en die willen hier een dependance vestigen. We leven puur een leven van gebed en bezinning. Het eiland is daar eigenlijk helemaal perfect voor. Er is genoeg te keep hier. Dus laat ze maar een mooi hoeske keepje. Vanmorgen had Roelis West met de gemeente. En die zocht de weeromkomst van de Skierenmoensen wel zitten. Met de plattegrond van het eiland hebben we wat gefantaseerd, gefilosofeerd, gemijmerd. Daar zou dat mogelijk zijn, daar kunnen we daarover denken. Wat de trappisten echt verhuizen naar het eiland, dat is afwachten. Ze nemen de tijd om een definitief besluit te nemen. Er moet iets mogelijk zijn, maar ja, er valt eigenlijk niet veel van te zeggen. Het moet gewoon goed zijn en we gaan niet op tijd zitten letten. Bijna 4,5 eeuw hebben we het zonder hun gedaan en nu kunnen we geen dag meer wachten. Maar wij begrijpen wel dat voor zo'n stap dat ze daar eventjes over na moeten denken. Zodra ze dat gedaan hebben, zijn ze hier eigenlijk welkom en hebben we morgen een plaatsje voor hun op ons eiland.